Ofgeroende nacht kwamen het op plakken ons strenge frost. Dat wie maar heel even, justerjoen, doe het flink opklaren. In de Westerijn hast min 12, boeten het dorp in Bakkeveen min 13 en Ljouwert dik min 10. En ik hier in Haas min 4 graden. De winter bleef joet, morgen, joen, vannacht en sneeuw nog. Maar daarna lijkt het taaiwaar te worden. Wel, joen en vannacht. Opklarings, ik nog wel wat bewolking, misschien een vlakje sneeuw in het watergebied en via dus min 4 rond min 1 graden op de meeste plekken matige frost. De eerste zuidestenwind is zwak of matig. Morgen zal het kouder aanvielen, er komt meer wind te staan. We hebben morgen zinnen, we hebben bewolking, het lijkt droog te blijven. Of het zou in het watergebied wezen met een vlakje sneeuw, maar dat stelt net volle ver. De temperaturen morgen min 1 en min 4, dus ligt de frost today. En de wind uit het zuidoosten naar het zuiden, ja, die wordt matig en vrij krachtig. In het watergebied wel eens krachtig worden. In de joen in de nacht zelfs hut. En in de nacht nog altijd een matige frost, min 6, min 1 graden. En dan op naar het vooruitzicht, sneeuw en dag maar winterwaar. Ja, het kan nog krachtig onder 0 blijven, daar min 1, min 4 in de nacht. Het lijkt droog te blijven, in de nacht al de eerste sneeuw. Sneeuw, sneeuw, rein en ijzel, hoe plus 3 alweer in de nacht nog om het vriespunt en kans op gladens. Dan zetten we terug naar de manje, een temperatuur om de bij de 4 graden, hoe misschien wel 4 op plakken en plus 2 in de nacht. Ja, dan is het goed taaiwaar, maar droogwaar en de zinnen. Nou ja, en de taaiwaar rint nog wel even terug, takkemikken. We met de morgen, maar weer even in het winterwaar zien.